F5 naar E6. Casper zal dit na al die jaren niet gewoon loslaten. Zet. Jij zit de enige die afziet hier. Wat weet jij nu eigenlijk van afzien, zeg? Hebt jij je moeder voor je ogen zien verbranden? Het enige wat overschiet van mijn jeugd is zo'n oud schaakspel met de verkeerde koning. Dat was je volgende zet. Sta schaakmat. Ik ben er helemaal klaar voor. Dat weet ik niet. Ik heb je vader maar één keer verslaan. Ik weet dat kan. Bon. Ik zal eerlijk zijn. Uw vader speelt zijn laatste wedstrijd dit weekend. Dit weekend al. Ik heb u alles geleerd wat ik weet over schaken. Maar voor die klootzakken daarbuiten telt alleen geld. Hun regels die zijn... Ik heb schakers, goede schakers, zien afmaken als beesten. Alleen maar omdat ze pad stonden. Ik zou het niet doen. Bent u zwaar? Ik kom winnen van Velikovski. Neemt u zakgeld bij? Dus jij wilt hier vanavond een beetje geld komen verdienen? Ik kom om te winnen. Om te winnen? Oké. Als je geen geld wilt, je geeft mij de winst en jij speelt met geld dat je bij hebt. Ja? Ja, toch? Ja. Ja? Oh. Nee, je bent er net, vriend! Als ik zonder winst naar huis ga... Zoals jullie weten, is het een bijzondere avond. Want vandaag is het de allerlaatste match van een koning. En daarom geven we een onwaarschijnlijk applaus. Nathan Velikovski! Dit is wat een gezellige dag is. Is het een gezellige match? Want vandaag neemt de koning het op tegen 5 andere spelers. De uitdagers houden hun bakjes tijdens de match. En bij schaakmat bollen ze het af. Bij gelijkspel of schaakpad wint het huis. Je weet wat dat betekent, jongens. Bij de uitdagers veel bekende gezichten, maar ook vers vlees. Stel jezelf eens voor, babyface. Mijn naam is Casper. Velikovski. We gaan ons nog heel hard amuseren vanavond. Start het spel! Ja! Thank you.
15 minuten pauze. Tijd om in te zetten. Focus blijven, babyface. Je bent er niet voor een plezier. Ik moet pissen. De bazen hebben gigantisch veel geld op hem ingezet. Je moet winnen. Vertrek je liever in een lijkzak. Kasper, wat doe je? Bij mijn handen aan het was. Je mag hier niet zijn, dat kan niet. Dan heb je schrik om te verliezen, of wat? Je moet hiermee stoppen. Of wat? Ik ga het concert nog eens in brand steken. Denk jij dat? Dat was ik niet, dat waren die klootzakken daar. Luister, jongen, oké. Ik had schulden. Daarom hebben ze thuis in brand gestoken. Daarom zit ik hier. Kasper, dit is mijn eerste en mijn laatste kans op vrijheid. Jij moet verliezen. Dan kunnen wij eindelijk samen zijn. Och, jongen, het is echt dikke zever, allemaal dikke zever! Ja, wacht! Even kijken. Ik wou ook winnen vanavond. Ik heb echt, ik weet niet hoeveel geld geleend om hier te kunnen spelen. Jongen. Ik mag echt alles terugverdienen, ze maken mij kapot. Rikovski,